Joert wie een regiezitting bij de rechtbank in Assen. Daar wienen de 2 verdachten net bij. Liekens dat het geval weer bij de eerste zitting. Op maandje 2 maart begint de zaak pas echt. Hier in de grote zaal van de rechtbank in Assen zullen ze dan dochs verschijnen matten begin maart. De 24-jarige man uit de Harkema en zijn vriendinnen van 20 jaar uit Enschede. Dan loopt de rechtbank er een week vooruit om al die feiten te behandelen waarvan ze van verdacht worden. Bedrieging, mishandeling, pogingmoord, diefstal. En dan krijgen we van de verdachten zelf te jaren waarom ze dat dienen. De beide verdachten zijn onderzocht in het Pieter Baan Centrum. Dat onderzoek is klaar. De uitkomsten worden deze mannen nog verwachten en binnen heel belangrijk. Met name omdat alle strafbare feiten ook gepleegd zijn, samen in vereniging. Ze hebben het samen allemaal gedaan. En wat het Openbaar Ministerie graag wil weten, waarom doe je zoiets? Maar ook vooral, waarom is er nou geen van tweeën opgestaan en heeft gezegd, nou dit moeten we niet doen. Want dat is dus niet gebeurd. Het lijkt wel alsof ze elkaar daarin ook nog hebben versterkt destijds. De beide verdachten bekennen alles op een paar details nee. Maar het gaat haar te vier om daarvoor tjoegen naar de rechtbank te roepen. Ik weet, en mijn kind weet dat ook, dat dat heel belastend kan zijn voor slachtoffers om dat allemaal nog eens terug te moeten gaan halen. En we hebben dus de afweging gemaakt van hoe belangrijk zijn nou die verschillen tegenover wat is het belang van aangevers om niet opnieuw met deze zaak geconfronteerd te worden. Sommigen vinden dat niet erg, maar anderen kunnen dat heel naar vinden. En wij weten niet hoe dat bij deze aangevers zit. En dus hebben we ervoor gekozen om dat achterwege te laten en dat niet te gaan doen.